Deze keer zijn we weer aangeland bij het Lodewijk College in Terneuzen. En meneer Van Gorsel, de wiskundeleraar, heeft mij uitgenodigd om een feestje te vieren hier. Meneer Van Gorsel, wat is er aan de hand? Ja, we zijn in de prijzen gevallen. Dat wil zeggen, Ben is in de prijzen gevallen. En aangezien jij dit lokaal toch zo langzamerhand de studio begint te vinden, ben je van harte welkom om Ben te bevragen over zijn prijzen natuurlijk. Ben, waar ben je geboren en wat is je naam, je achternaam? Ik ben Ben van Elderen. Ik ben geboren in Oostburg en ik woon er ook al mijn hele leven. Ik zit sinds geloof ik ondertussen 3 jaar al op het Lodewijk College. Ik ben 13 jaar. En ik heb meegedaan sinds mid-februari toen meneer Van Gorsel me aan de wedstrijd introduceren met de poster achter Jans achtergrond. Die poster, ja. Wat staat er allemaal op? Dat is een poster, een affiche voor een prijsvraag van Texas Instruments. En Texas Instruments is een rekenmachine-merk uit Amerika en TR Nederland heeft een wedstrijd uitgezonden over wie met een programmeertaal, dat heet Python, de mooiste kunst kon maken met wiskunde als grondslag. Dus er zijn van die rekenmachines tegenwoordig en die kunnen veel meer als alleen maar rekenen. Want daar kun je dus ook op programmeren. Dus dat hoeft niet meer op een computer, dat kun je dus tegenwoordig ook op je rekenmachine doen. En met de rekenmachine of dan de emulatiesoftware op de computer voor mij, omdat ik zo'n rekenmachine nog niet heb, moest ik dus daarmee aan de slag. En, ja, want 20 mei was die prijsuitreiking hier in de klas. Ja? We zitten nou in de meneer Van Gorsel heeft voor de vlaggetjes gezorgd. Ja. De affiches hier achter ons. Maar bij de prijsuitreiking zijn ook foto's gemaakt. Zullen we de eerste eens laten zien? Ja, lijkt me een goed idee. Wie zien we hier? Hier zien we mij met mijn mondkapje op. Ik ben aan het praten met meneer Van der Werf van de PZC en Jan Rubbers van RTW Scheldermond staat naast me. Want die was er al. Ja, zeg de criteria van wat moet je aan voldoen om de prijs te winnen? Ja, dat is nog een leuke. Ten eerste moet je tussen de 15 en de 18 jaar zijn. Maar voor mij is gelukkig een uitzondering gemaakt. Omdat ze eigenlijk niet hadden gedacht dat iemand van 13 jaar eigenlijk mee ging doen. Okay. Maar ja, dus dat moest je doen en voor de rest was het eigenlijk heel simpel. Je moest proberen met, ja, zo moeilijk, maar toch zo, ja. Het moeilijke aan code maken is eigenlijk om je code zo simpel en compact mogelijk te maken. Want om met iteraties zo te werken, om te zorgen dat je code, omdat je met zo min mogelijk code, zoveel mogelijk kunt doen. Dus dat was eigenlijk ook de moeilijkheid. En daar heb ik een goniometrisch beeld meegemaakt. Je moet even verklaren wat goniometrisch is. Nou ja, dat heeft alles te maken met hoeken, met cirkels en met vierkanten, met vormen eigenlijk. Dat is trouwens mijn moeder. Hier zo, ik heb een vierkant gemaakt uiteindelijk, met de kleur erin. En daarin kwam een cirkel. En in die cirkel stond weer een vierkant, zodat die vierkant in de cirkel paste. Nou, in het grote vierkant om de cirkel heen heb ik een ruit getekend. En die ruit, dat waren meteen weer raaklijnen op een cirkel. En als ik van die raaklijnen, zo als ik de lijnen loodrecht op die raaklijnen zette, dus eigenlijk op de kanten van die ruit, dan vond ik het middelpunt van de cirkel. En het leuke was van het punt waar die van het punt waarbij de loodlijnen op die raaklijnen kwamen, en die gingen zo kruiselings door de cirkel, op het punt waar ze de cirkel binnenkwamen, die punten heb ik weer verbonden en zo kwam er weer een ingeschreven vierkant in de cirkel terecht. Ja, en hoeveel mensen hebben er nog meegedaan? Ik weet niet precies, maar ik heb gehoord van 80. Ja, 80 of 90 en dat zijn leerlingen van Nederland en Vlaanderen? Ja, Nederlandstalig. Van België mocht iedereen meedoen, maar het moest wel Nederlands worden aangeleverd. Nou, en dan is het natuurlijk feest geweest. Dus, ja, de school had cakejes meegenomen, zoals de foto. Ja, nou, dankjewel Schoof. Ja, bedankt. Cakejes, smaken lekker. En dan op het einde zullen we samen nog eentje... Ja, inderdaad, dat is leuk, ja. Maar dit is je moeder, hè? Ja, dat is mijn moeder in geel daar, ja. Ja, en de prijs, wat heb je nog meer gehad? Want je hebt al een rekenmachine laten zien. Tel eens even omhoog wat je nog meer gehad hebt als je... ja, dus die rekenmachine. Samen met dit robotje. Dit robotje wordt aangestuurd door de rekenmachine. En dit is wat de school heeft gekregen. Oh, dus dit is voor... Ja, dit is wat de school, ja. En voor de wiskundeles om die te gebruiken. Ja, ik heb cadeaubonnen gekregen en een drone. Oh. Alleen het leuke is aan die drone, is dat je niet zomaar kan besturen met een afstandsbestuurbaar iets. Dat die ook niet is voor buiten, maar dat je er een computer aan moet pluggen of een Texas rekenmachine.
En dat je dan moet coderen waar die naartoe vliegt. Ja. In Python geloof ik zelfs. Dat waren de cadeaus? Dat waren de cadeaus, ja. Ja, en dan meneer Van Gorsel, kunt u ook even zeggen hoe trots u bent? Want het lijkt me als wiskundeleraar om een 13-jarige prijs te laten winnen, dat ja, niet alleen voor de school, maar voor meneer Van Gorsel. Dit is natuurlijk zo leuk, want we zijn sinds vorig jaar eigenlijk met Python aan de slag gegaan, dankzij de natuurkundelessen van meneer Maanhout. En deze keer komt er een prijsvraag in de bus en denk ik van, oh, daar gaan we aan meedoen. Want waarom? Omdat we het kunnen. En naast Ben zijn er ook nog andere leerlingen mee bezig geweest. Alleen Ben, zijn werkstuk is helemaal afgerond en opgestuurd geweest. En we hebben het geluk, ja, het is fantastisch natuurlijk. Was het uiteindelijk de enige van de school? Ik dacht van wel, hè? Ja. Want er gingen nog meer mensen meedoen, maar die zijn ermee bezig geweest, alleen ze hebben het werkstuk niet afgemaakt. Nee, en jij hebt hem afgemaakt en ingestuurd. Zeg je nou Python, hè? Wat stelt er nou voor? Want dat weet ik niet precies hoor. Alle computerdingen, of het nou een rekenmachine is, of het nou je telefoon is, je smartwatch, of een digibord op televisie, of een echte computer, of de computer in je auto. Die hebben allemaal computers in zich en die computers die worden aangestuurd door een operating system, een besturingssysteem. En op dat besturingssysteem, daar kun je apps op downloaden. En die apps en het besturingssysteem zijn allemaal weer gecodeerd op het zwarte scherm, dat hadden we maar, in de programmeertalen. En dat kan dus dingen zoals Microsoft, zijn al een hele oude programmeertalen geproduceerd, zoals de programmeertaal C of de programmeertaal Basic. Maar ik geloof dat Python nu ondertussen al 30 jaar oud is. Python is ook een Nederlands, Guido van Rossum heeft Python gemaakt. Ik geloof dat het een Nederlander of een Vlaming was, volgens mij was het een Nederlander. Dus Python is ook echt iets wat nationaal van ons is en daar kunnen we ook erg trots op zijn, want Python is de tweede meest gebruikte programmeertaal ter wereld, vorig jaar geloof ik. En in Python kun je gewoon met redelijk weinig moeite makkelijk te leren programmeertaal en je kunt er gewoon hartstikke veel mee en dat is gewoon hartstikke leuk. Oké, volgende vraag. Hoe lang heb je nou over deze prijs gedaan om die te winnen? Wanneer ben je begonnen? En we hebben nou zo'n beetje mei 2021. Wanneer ben je er aan begonnen? In februari 2021, mid februari, ik geloof dat het 12 februari was of zo, zei meneer Van Gorsel, ik was hier op school, ik was hier even in het lokaal. Ik heb een leuke prijsvraag voor je gezien van Texas Instruments, die gaf me toen die poster. En die legde me daar een beetje over uit, dat leek me erg leuk, dus ben ik toen aan mee gaan doen. Ik heb 3 keer een ander design gehad. De eerste keer had ik eigenlijk mijn eigen app gemaakt, alleen ja, dat was toch niet helemaal de opdracht. Dus daar heb ik helemaal het raam uit gedaan en toen ben ik opnieuw begonnen en dat bleek problemen mee te zijn met dat hij niet op TI software wou lopen. Heb ik er ook uit gedaan. Uiteindelijk ben ik denk geloof ik 2 weken tot een maand van tevoren dat de prijs op 15 april moest worden ingeleverd. Eind mei ben ik begonnen met de TI Draw module. En dat is uiteindelijk de bibliotheek van Python waarin ik dan mijn werk heb gecodeerd. Die moest ik nog leren, want Python is redelijk hetzelfde, maar je hebt heel veel verschillende applicaties voor Python. Waaronder dus de TI Draw module. En die kende ik nog niet. Dus de precieze commando's, dus ik had wel een idee, maar de precieze commando's wist ik nog niet. Dus dan heb ik die nog eigenlijk moeten leren, dus nog, die 3 weken van tevoren. Dus dat heb ik toen gedaan. Toen ben ik daar gaan coderen. En zodoende zit ik hier nou. Ja, en meneer Van Gorsel, ik zie u nou ook in beeld. Want u zit wel even op de achtergrond aan de knoppen. Maar hebt u nou Ben moeten helpen? Nee, natuurlijk niet. nee, helemaal niet. Want een van de voorwaarden was dat de leraar... Ik snap ook niet dat ze er mij bij gehaald hebben. Wat ik bedoel, heeft hij helemaal zelf gemaakt? Heeft hij zelf gemaakt. Zo. Dat was ook dus ook het... Er stond in het rapport, dit is duidelijk zo goed geschreven door Ben zelf. Er is geen docent die hem een regeltje aan toegevoegd heeft. Want er kan soms een hele slimme regel bij wijze van spreken, maar er hoeft helemaal geen slimme regel bij, want alle slimme regels komen van Ben. Ja. Dus dat is het mooie ervan. Ja. En Ben je nou hier heel blij mee? Of, Ja, ik ben hier echt heel blij mee. Ik had eigenlijk, ik had erop gehoopt, maar dat doe je altijd als je een prijsvraag hebt. Dus ik dacht, ja, wat is nou de kans dat ik zoiets win? Dat is toch eigenlijk heel minimaal. Maar ja, uiteindelijk heb ik hem toch nog kunnen winnen, dus daar was ik erg blij mee.
Ik keek op de website. Ik wist dat ze op 3 mei zouden de winnaars bekend worden gemaakt. Dus ik had de hele tijd al op de website te kijken. En alleen toen kon ik het nog moeilijk vinden. Uiteindelijk heb ik via de Facebookpagina van Texas Instruments ben ik dan toch bij de winnaars gekomen. Ik dacht, ja, wat is nu de kans dat ik win? En ik scroll bij de winnaars en er waren 5 winnaars waren er? 5 winnaars van de tafel. Oh, dus 1 op de 20, 1 op de 5 kans. Ja, en toen? Maar ik wist niet hoeveel mensen er mee gingen doen. Nee. Dus ik scrollde, de eerste was het niet, de tweede was het niet. En toen de derde zag ik opeens mijn creatie en ik kijk naar boven en in rode letters staat groot mijn naam op de website. Ben van Helderen en een oordeel van de jury dat ik in de prijzen viel. Zo. Dus er was geen eerste prijs of zo, er waren gewoon 5 gelijke prijzen, dus daar was ik erg blij mee. Oké, en die hebben ook allemaal deze prijzen gehad? Ja, deze prijzen, ja, dus 1 pakket voor de school, dat was dat robotje en de rekenmachine. En voor mij de drone en de cadeaukaarten. Ja. Zeg, en de gebakjes heb je rondgedeeld, aan wie, zeg maar? Je moeder heb ik gezien? De verslaggevers? Er was hier een heel feestje gebouwd. Daar wil ik de school nogmaals voor bedanken, meneer Van Gorsel ook. Ja. Jan Rubbers van Scheldemond Televisie was hier, meneer Van der Werf van de PZC was er. Een fotograaf van de PZC, meneer Rozen, de rector van het Lodewijk College was aanwezig, de teamleider, mevrouw Maas. De mediadame van het Lodewijk College, Ellen Versteek was er ook. Ja. En mijn moeder die was meegekomen, want die had me met de auto hier op school gebracht. Ja. Dus, en natuurlijk de meneer van TI die de prijs kwam uitreiken. Dus hebben we met ons allen hebben we taartjes gegeten, hebben we foto's gemaakt, een interviewtje afgenomen met de PZC. En hopelijk of dat zo snel mogelijk in de krant natuurlijk. Ja, natuurlijk. En de taartjes die meneer Van Gorsel, kunt u daar nog even iets aan toevoegen voordat wij een taartje pakken en dan duidelijk in beeld brengen wat erop staat op het taartje? Ja, daar heb ik niks meer aan toe te voegen, want Ben heeft alles verteld. Dus ik zou zeggen, pak je taart en ga feest vieren.